Weet je wel, gefeliciteerd met de toernooiwinst. Hadden jullie dit van tevoren verwacht? Nou, we begonnen het toernooi niet echt lekker, 0-0 tegen J-League. Ja, matig voetbal speelden we toen. En toen zijn we langzaam in het toernooi gegroeid, zeg maar. En ja, uiteindelijk hebben we nu de beker gewonnen. Dus ik ben wel blij. Ja, na afloop van die eerste wedstrijd was iedereen echt zwaar teleurgesteld, hè? Ja, klopt. Ja, we begonnen gewoon niet lekker, weet je. En als je de eerste wedstrijd 0-0 speelt, is het nooit lekker. Dus ja, eigenlijk moesten we hem gewoon winnen, zeg maar. Dan kwam je gewoon lekker in de pool terecht. Kon je misschien eerste worden, maar we waren tweede geworden. En toen moesten we tegen de eerste van de andere pool. Maar ja, het maakt niet uit. We hebben gewoon voor de rest goed gespeeld. Ja, je hebt alle wedstrijden gespeeld. Ben je gesloopt nu? Of geeft de zegen je zoveel energie dat je nog wel even door kan gaan? Nou, bij de halve finale was ik wel echt moe. Maar daarna ging ik de finale spelen. Ja, toen had ik wel weer energie. Ja, ik kan me voorstellen, als jullie voorafgaand aan de finale, dan wil je die graag natuurlijk winnen. Maar je had een beetje de euforie van die halve finale na die penalties. Hoe hebben jullie die knop omgezet? Gewoon met z'n allen hebben we gezegd van jongens, laatste kans, gewoon, we moeten. En dat hebben we gewoon gedaan met z'n allen. En ik denk dat we het gewoon goed hebben gedaan. Ja, hadden jullie de tegenstander Bayern München goed geanalyseerd? Of hebben jullie gewoon je eigen spel gespeeld? Nou, we hoorden wel dat ze goed waren, zeg maar. Een goede team, een paar goede spelers. Maar ja, we hebben ze gewoon niet weggespeeld, zeg maar. We waren ook wel goed. Maar ja, we hebben gewoon ons ding gedaan. Twee keer gescoord en daar gaat het om.